Jeroen Peters van Snits liet nog even zien wat er gebeurde in december 2016. Kijk, zo zit ik vaak in de auto. En als je dan van buiten kijkt, dan zou het best wel kunnen zijn dat een agent op dat moment ziet dat ik met de telefoon bezig ben. Maar zoals je ziet van ja, ik kan er eigenlijk niet niks bij. Niet eens comfortabel bij. Daar joeg de politie hem een bekeuring van €230. De politie zei dat hij de telefoon vasthouden, wat nevens de wet strafbaar is. Peters pikte het net en stapte naar de rechter. Joer kreeg hij gelijk van het Hof in Ljouwert. Die bepaalde dat het broeken van de telefoon in de houder net strafbaar is. Alleen maar die gedraging is niet strafbaar. Is het een gedraging die onderdeel uitmaakt van gevaarlijk rijden, zou het best nog strafbaar kunnen zijn. Zoals? Als het heel erg druk verkeer is, politie ziet dat door deze gedraging geslingerd wordt met de auto. Anders gezegd, ik zou niemand aanraden rare capriolen uit te gaan halen met een mobiel toestel in de auto. De uitspraak had viergaande gevolgen voor alle automobilisten. Als de politie het tenij bekeuren wil voor het betjenen van de mobiele telefoon dat die op het dashboard zit, maar de wet verhoren worden. Voor eerst had Peters woen in de rechtszeel. Ik ben wel aardig blij. Ja, ik denk dat ik vanavond een borreltje neem en... En wat zie je nou dan? Ik ga straks lekker naar huis. Ik zal de vrouw even bellen en dan dat ik eraan kom. En dan gaan we het even klein vieren, denk ik.